In deze oertocht volgen we eilander Fedde de Boer. Hij maakt Aron een sneun uit voetbalje. Tjin Blauw-Wit in Ljouwert. Welkom bij het NOS Sportjournaal. Er is maar één wedstrijd vandaag gebeurd. Het is Amelandia. We gaan nu naar de beelden kijken. Aan meer deze wedstrijd. Er ging nog wel wat om vooral. We liepen al jarenlang met het idee rond om iets te doen aan het vervoersprobleem vanaf Holwert. Want dat is hartstikke duur. Het is tot op een derde van het budget van de sportverenigingen, zeker van de voetbalclubs, gaat op aan het vervoer vanaf Holwert naar waar ze ook maar een uitwedstrijd hebben of waar ze een training hebben of iets anders wat sportgerelateerd is. Sportpromotie Ameland wil een aantal busjes zelfs aanschaffen en tegen kostprijzen aanbieden onder sportverenigingen op het Ameland. Wagenborg zorgt voor het onderhoud van de busjes en levert 4 parkeerplakken op de pier van Holwert. Nou, met dit initiatief, in samenwerking met het Meerschapsfonds en ook met Wagenborg als partner, Bourguignon die doet er nog een stukje in. Dus sporten is goed voor ons en bewegen is goed voor ons en zo zijn we erbij betrokken en zo ondersteunen we het ook. Wij hadden eerst het idee van 2 busjes en Ger zei nee, dit moet groter. Je moet minstens 4 busjes hebben. Maar wat ons enorm aanspreekt is dat de Stichting Sportpromotie Ameland ook een jeugdcomponent heel erg belangrijk vindt. En die wil jeugd op Ameland ondersteunen in de sportontwikkeling. We staan naast een van de eerste boten van Wagenborg. Maar we staan ook naast het team van de Kardinaal de Jongschool wat doordrongen is in de landelijke finales bij het schoolvoetbal. En ja, dat is gewoon een prachtige sport. Sport leeft hier heel erg. Sport is heel belangrijk. Mm-hmm. En met dit project kunnen we proberen om het wat laagdrempeliger te maken. Ik hoop dat heel veel mensen hier heel dankbaar gebruik van zullen maken. Hier. Proost. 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 Giel Wiet van het Ameland hier is wat betingsten bij het plan. Het is vaak even snel. Je kunt de boot nog net halen. En nu moet je het parkeerterrein op om de busjes even neer te zetten. Dus dat was wel even denken van gaat dat goed komen. Maar wij hebben er heel veel vertrouwen in. Dan ek maar even testen hoe dat werkt. Het is kwartier of zo'n sneuntemoorn in het centrum van Hollem. Van Zimmers de Hollemer Gronkers hier nog te toeteren. Je bent het de familie de Boer. Heid Winfred is trainer en fysiotherapeut op het eiland. En zo'n verder voetbaltalent. Als we aankomen meestal bij de tegenstander, dan moeten we direct voetballen. Ja. Omdat we hebben niet zoveel tijd voor een warming-up. En meestal in de wedstrijd van vandaag sta ik om 10 uur. Dus we komen rond 1:10 komen we aan. Dus dan kunnen we direct los. Ja, dat komt dat we van het eiland komen moeten. Hè. Die wedstrijd staat om 10 uur. Kijk, Blauw-Wit heeft dat ook een grote club natuurlijk met een hoop andere teams. Mm-hmm. Dus dat is natuurlijk vaak moeilijk. Dus vandeer. Winfred? Ja. Hij vraagt of we een sterk team binnen. Vind jij dat we een sterk team binnen? Ja, zeker. Mooi. Maar we zijn trouwens uit de beker gegaan. Dat is ho. Marin, rustig. We kunnen competitie nog winnen. Ja, hoe sta je hem er eigenlijk voor? Goed, ik sta er goed voor. Persoonlijk? Ja. Rowan. Ja? In competitie hebben we alles nog gewonnen, hè? Ja. Competitiewedstrijd is dit. Ja. Vorige week hebben we nog bekervoetbal gehad tegen een grote gast. Die hebben we helaas verloren. 3-3 na de reguliere speeltijd en met penalties eruit raakt. Hè? Ik hoop dat het vandaag beter gaat. Ja. En hoe is dat met een team van een eiland op de vaste wal uitvoetballen? Voor ons naar het vasteland. Ja, wij zijn niet anders gewend. Hè? Elke 2 weken moeten we aan het vasteland voetballen. Ja, de eerste keer was het natuurlijk wel spannend. Hè? Met z'n allen op een boot en met z'n allen in een busje. En het eerste seizoen was wel heel bijzonder. Voor alles metmaakt. Hè? De misselijke in de bus en schoenen vergeten. En wat hadden we nog meer? Tand door de lip, Gijs. Hè? Ze hebben voor alles metmaakt het eerste seizoen. Maar wel heel leuk, wel heel leerzaam voor hun, denk ik. Ja. Waar we op trainen, en met name op techniek en overspelen. En dat wil ik eigenlijk terugzien ook in de wedstrijd.
Het is niet zozeer dat we met tactiek bezig zijn. Wel een beetje posities in het spel of in het veld. Dat is wel belangrijk waar ze staan. Maar niet zozeer een bepaald plan, zeg maar. Je moet naar blauw-wit. Ja. Zo wat voor kleur shirt zou die hebben? Blauw-wit. We gaan in de bus! We gaan in de bus! We zijn van het parkeerterrein af, maar kan de mem net meer vinden met de oren spelers die het in de auto achter u zongen rieden matten. Wat gebeurt? Die van heel wit? Oh, Wat heeft ze dan? ze zegt dat die bus van heel wit aanrijdt. Die bus van Geel-Wit ging net weg. We hebben geen keeper. Nee. Wacht. Ik ben nog reservekeeper. Rustig. En waar? Hoe? Vinkum? Ja, die staat. Ja. Nou, een zucht van verlichting door de bus. Ja. Wel gelukkig, het team is weer compleet. Ja. Ja, keeper is weer bij het team. Het MCL. Even zwaaien naar Kienta. Ja. Oh ja, Tienta let hier, hè? Kienta. Ja. MCL. Ja, die komt misschien vanmiddag thuis. We gaan een stuk doorrijden, maar toch nog 5 minuten te laat voor de wedstrijd. Blauw-wit zit al op het veld. Dan mag je helemaal rechtdoor, naar box 6. De band maakt nog even de kleikamer in om de squallen aan te dwan en dan kan ze los. Weet je waar ik ben? Dat is warm leuk, hè? We gaan beginnen. Hé, weg! Schijt! Te lat! Heel goed! Kom op nou, terugvechten! Ja, Jons. Uit. Oké, ga bij je tegen. Niet door het midden, Gijs. Nu wel. Aannemen. Ja, heel goed. Kom op, jongens. Ja, goed vallen. Goed keeper, eroverheen. Die is jou. Knallen, kom op, Jorrit. Ja. Schieten. Zo staan, jongens. Ja, verder schieten. Oh, ja. Goed hoor. Peter. Kom maar, jongens. Die staat er, wat is maar Pak haar. Ah, jammer. 1-0, ja. Nou, dat is wel een spannende pot. Goed team, Blauw-wit. Kom maar, doorlopen verder. Doorlopen. Nog eens, je hebt hem nog niet. Jammer, je hebt hem nog niet. Ja! Goed, Marin! Marin, keurig hoor! Klasse! Oh, dat was mooi geweest. Ik kan het voorzet niet aan, want Janne maar zijn doelpunt. In de tweede helft zet Blauw-wit wat meer druk op het doel van Amelandia. En daar komt een corner uit. En dat levert Blauw-wit een doelpunt op. Amelandia probeert het nog wel.
Maar het wordt goed uit verdedigen. En dan zit de wedstrijd er alweer op. We hebben met 2-1 gewonnen. Daar ben ik wel blij mee. Zijn alles gewonnen, jongens, hè? Ja! Keurig, hoor. Nou, het geheim is dat ze gaan deur, hè? Ze stoppen niet. Ze gaan zo lang deur als ze de bal hebben. En overspelen, hè? Toch wel kijken wie vrij staat en overspelen. Dat gaat steeds beter. En wat nog een beetje lastig is als iemand vrij staat van de tegenstander, dat ze dat niet altijd zien. Hè? Ze kijken nog veel aan de bal. En vaak nog wel eens met z'n 2 of 3 op de bal af, zeg maar. Dat moet er eigenlijk nog uit. We hebben 2-1 gewonnen. Ik heb een doelpunt gemaakt en Wesley. Onderwijs krijgen we van Wesley nog een lietse keervetting. Welkom bij het NOS Sportjournaal. Ja, zoals u ziet heeft Janne Bruin gescoord. En dan is het 1-0 voor Amelandia. Dan komt er nog een voorzet van Janne Bruin. En dan maakt Wesley Reining hem af. En dan is het 2-0. De rust is weer voorbij. En komt er een corner voor Blauw-Wit. En er niemand staat van Amelandia te verdedigen. En dan kan de Blauw-Wit speler hem erin schieten. En het is afgelopen. Dag! Hallo! Ja, kijk, we gaan nu met een 1 uur Forsterborg terug. Die hebben met de auto's overled. Dan betaalt iedereen 57 per persoon. En dan kunnen we 1 uur terug. En anders moeten we tot de 2 uur boot wachten. En het is nu 20 over 12. Dus dan was het wel een hele zit. Dus dit is wel een mooie oplossing zo. Maar ja, het kost wel geld. Ja, het kost wel geld. Ja, dat klopt. Maar iedereen die wil dan wel graag ook naar een huis. En anders dan ben je tussen 3,5 en 4 pas thuis. Dat is ideaal dat het op deze manier kent. Nu is 6-0 achter. 6-0 achter bij rust. Ja, en 9. En 9-7 verloren. Ja, we stonden in de rust stonden we 6-0 achter. En toen hebben we nog 9-7 gespeeld. We was nog wel verloren, maar we hebben de tweede helft eigenlijk 6-3 hebben we gewonnen. We zijn 8 uur vertrokken en het is nu 2:15. En we hebben met elkaar een half uur voetbald in Leeuwarden. Omdat we iets later aankwamen. Het was iets van 10:15. Dus ja, voor een half uurtje ben je dan de beste tijd onderweg. Maar we hebben gewonnen en het belangrijkste is natuurlijk dat ze het plezier hadden hebben, de groep. En voor mij is dat wel lukt. Super. Ja. Nou, mooi. Fijn dat je mee mocht. Ja, graag gedaan. Leuk. Zocht na je wieken weer naar de oertocht, want dan volg je weer Jelte Bandstra. Hij werkt als matroos, stuurman en verkeersleider op de boot naar Schiermonnikoog.